Limburg vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Welkom weer in een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Ja, afgelopen vrijdag werd in Maastricht de Alfons Wintersprijs bekendgemaakt. Wem deze prijs heeft gewonnen en wat deze prijs precies inhield, dat hoort je zo meteen. Ja, we hebben Europees kampioen Majoretti te gast. Dat is de pas 15-jarige Jesse Muizenberg. Welkom. Ja, en we gaan het hebben over huiselijk geweld. Het komt helaas vaker voor dan we denken. Maar Mathieu Goethart heeft hij een zeer succesvolle methode voor bedacht. Ja, en Kathleen, ze is hier te gast, de heldin van de allerkleinste. Ze is weer helemaal terug. Ze heeft namelijk een nieuw Sinterklaas-album uit. Ze speelt in een Sinterklaas-film en in een Sinterklaas theatershow. We zijn dus heel blij dat ze ondanks haar drukke programma hier te gast is. Maar voordat we gaan beginnen met de Limburg Vandaag, praat ik met Marcel Penders van In het Nieuws. Marcel heeft ze vandaag ook in de file gestangen door de demonstraties van de boeren. Ja, Joes, nee, gelukkig heb ik er geen last van gehad, want ik rijd namelijk van het zuiden naar het noorden. Maar inderdaad, het wordt druk op de wegen, want vanuit het noorden, vanuit Venlo zeg maar, richting Maasbracht en hierop naar Urmond worden druk, omdat er een hoop boeren zijn die protesteren voor betere melkprijzen in Brussel. Het zijn met name Duitse boeren, maar ook een paar Limburgers die erbij zijn. Nog over even hebben, daarna gaan we natuurlijk hebben over de Michelinster, want dat wordt het grote nieuws van vandaag. Althans, dat hij het groot nieuws moet werden, maar Limburg krijgt er eigenlijk geen derde ster bij. Er gaan wel op 2 plekken sterren vanaf. En welke dat zijn, dat hoort je uiteraard straks. En we gaan het hebben over andere prijzen, namelijk de nominaties voor de Limburgse sportprijzen. Die zijn ook bekendgemaakt. Ja, Marcel, heel veel succes zometeen met die laatste voorbereidingen voor het nieuws. Ja, en Sinterklaas is nog volop in het land, maar sommige mensen zijn al heel druk met de kerst bezig, namelijk de tuincentra. En neven ik is tijd Anne Daniels, directie, lid van de directie van het tuincentrum Daniels, en Karen van de Mortel, styliste, al druk aan het stylen. Ja, want hoe lang zit je nu al bezig met de kerst? De kerstshow is eind september geopend, maar ja, half augustus dan beginnen we al. Dan beginnen bij u ook al te kriebelen. Dan komen de producten al binnen en de ideeën en de plannen die werden echt al in januari gemaakt. Meteen eigenlijk nadat het gebeurde, is gewoon weer voor volgend jaar. Meteen weer kijken wat zijn de nieuwe trends, hoe kunnen we nu weer op inspelen, wat is nu en nu. Zodat we het echt ieder jaar weer heel verrassend kunnen maken. Ja, wat zijn dan die trends voor dit jaar? Ja, nou dit jaar hebben we bij Tuincentrum Daniels het thema Kerst wordt een sprookje. We hebben 5 werelden gecreëerd in ons tuincentrum. Waar klanten eigenlijk doorheen werden geleid. En wat voor werelden? Nou, dat begint al bij de ingang eigenlijk. De entreehal is helemaal omgebouwd in Oostenrijkse sfeer. We hebben een skihut nog gebouwd, een berglandschap. Zo. Ook het tuincafé is echt een Oostenrijkse hut, een hele gezellige hut geworden. Nou, en dan hebben we dus die 5 thema's in onze kerstshow. We hebben de kleurcombinaties metgenomen. Allereerst is het Alpine Chic, een heel belangrijk thema dit jaar. Alpine Chic noemen ze dat? Alpine Chic, ja. Dus dat griep ook weer terug naar het skiën en het Oostenrijkse gevoel. Dus het traditionele toch wel het rode en het witte. Ja, warm rood gecombineerd met hout, leertinten, wit ook weer dit jaar erbij. Dat blijft altijd volgens mij. Ja. Ja, wit, dat rood, wit, zilver. Daar zit ze altijd goed met. Maar absoluut. Het mocht natuurlijk ook wel eens gaat anders. Precies. Het lila. Dat thema noemen we Swan Lake. Dus dat is echt het moderne lila gecombineerd met zilver, zacht groen. Mooi. Vervolgens dit jaar sterk aanwezig het lichtblauwe, het heldere blauwe. Ja. Ook gecombineerd met de bruine tinten. Dus best wel chic. Goed combineren met glaswerk en met zilver. Wat iedereen ook wel in huis heeft. Dus ja, en ook allemaal wel een beetje beschilderd en druk versierd ook. Dat mag dus ook. Het mag weer ook druk zijn. Ja, absoluut. Ja. Leuk. Het zijn we zo meteen ook nog terug. Dan hebben we Rose Delight. Nou, je ziet het al, warme roze tinten, donker oranje bordeaux. Het ook een beetje van de Oosterse kant wat metgekregen. Ja, een Oosters tintje. Precies, ja. Nou, en de laatste, dan is het feest. Alles mag, alles kan. Oh, echt? Alle kleurtjes, halen alles uit de kast. Van vorige jaren, van de jaren 70. Ja. En het leuke dit jaar zijn echt de cupcakes. Die mogen dus ook in de boom. Ja, dat is natuurlijk helemaal nieuw van nu. Hè. De cupcakes die zien precies, erg... ja. En die kunnen ze zelfs in de boom hangen. Ja, en niet alleen de kinderen zijn hier heel enthousiast bij, maar ook de volwassenen.
Ja, en Karin, ja. doe gij ze gedurende de uitzending gij ze van alles voor ons maken, doe gij ze van alles laten zien. Gewoon een aantal sfeerbeeldjes wat ze in Hoeskens neerzetten. Ja. Onder andere lantaarns, windlichten en wat een lantaarn voor aan de deur. Dat gij ze zo meteen laten doen. Dat allemaal maken. Ja, want Hup zo zijn eigen hoes nu ook al in kerstsfeer. Een klein beetje wel. Ja? Ja. Er staat nog net geen boom, maar nog de windlichtjes en de lantaarns die stonden al. Dat wel. En biedig, hoe zit het biedig? Oh, nog niet, maar meteen naar Sinterklaas dan geitenboom erin. Ja. Dan ga je zo aan de slag. Absoluut. Ja, dat is fantastisch. Ja, het is natuurlijk best wel lastig om ieder jaar weer nieuwe dingen te verzinnen. Het lijkt me op een gegeven moment best wel klaar. Ik bedoel, op schertsballen en de verschillende kleuren. Hoe lastig is dat voor u als tuincentrum door op in te spelen? En of waar holt je de trends vandaan? Ja, het leuke is dat ze met spullen die ze zelf al heeft en dan wat kleine accenten erbij het al heel leuk en heel anders kunt maken. Want ja, zoals het zilver komt best wel veel terug. Maar juist die combinatie met andere dingen wat we nu aanbieden is gewoon heel erg leuk. Nou, leuk. Ik kom zo meteen bij u terug en dan gaan we kijken wat we allemaal aan het maken is. Oké, tot zo. Ja, straks komt Kathleen hier voor ons zingen met de Zwarte Pieten. Ze gaat de traditionele Sinterklaasliedjes zingen. Ze heeft ook eigen liedjes gemaakt. En het liedje wat we natuurlijk allemaal kennen is... Wie zoet is, krijgt lekkers. Wie stout is, te roe. En hoe is het gelukkig niet meer zo dat Sinterklaas of Zwarte Piet immers te roe geeft. Of in de zak stond, maar huiselijk geweld. Daarentegen, dat komt nog steeds voor. En dat komt zelfs meer voor dan we denken. Mathieu Goedhart, welkom. U heeft hier een speciale methode voor ontwikkeld en geschreven... Ja. Laten we bij het begin beginnen. Wat verstaan we nou precies onder huiselijk geweld? Huiselijk geweld is elke vorm van geweld die voorkomt in huiselijke kring. Dus altijd mensen die elkaar kennen. Dat betekent niet dat het altijd in huis plaats hoeft te vinden. Kan ook op het sportveld. Kan dus ook zijn tussen twee partners. Maar ook tussen bijvoorbeeld mensen die lid zijn van de familie. En geweld, dat zijn het ook. En geweld kan zijn met fysiek geweld. Het kan zijn met slaan. Het kan zijn met seksueel misbruik. Het kan zijn met... pesten, treiteren, mensen dus ook stelselmatig onderuit halen. Dus de vormen van huiselijk geweld die zijn zeer uiteenlopend. Ja, en is het een groot probleem hier in Limburg? Het is een groot probleem in Nederland, dus daarmee ook in Limburg. Kijk, 1 miljoen mensen per jaar hebben hoe dan ook te maken met situaties van huiselijk geweld. Dus 1 miljoen incidenten. Jaarlijks kost het de Nederlandse staat 3 miljard euro... om op welke manier dan ook de gevolgen van huiselijk geweld te bestrijden. Zo, want dan denk ik aan hulpverleners, aan opvang, mensen die in ziekenhuizen terechtkomen, mensen met blijvend letsel. Ook de wijze waarop je kinderen in bescherming moet gaan nemen. Op het moment dat ze dus te veel bloot worden gesteld aan vormen van huiselijk geweld of mishandeling. Dus alle reden om daarover na te denken of er ook andere manieren zijn om daar wat aan te doen. Ja, en dat heeft u gedaan en met succes, want er zijn natuurlijk een heleboel methodes, er zijn een heleboel hulpverleners, maar de cijfers wijzen volgens mij uit dat er tot 60% mensen weer in hun oude patroon terugvallen. Ja. Dat is natuurlijk heel ernstig. Dat is ernstig, maar ook zeg maar een reden voor mij geweest om eens na te denken, kan het anders? Ja, en wat is dan nu zo onderscheidend van uw methode? Het voegt een aantal elementen samen. Het belangrijkste wat het samenvoegt is dat wij proberen de relatie die tussen mensen bestaat en waaruit ook het geweld ontstaat, om iets aan die relatie te doen en daarmee de oorzaak van het geweld weg te nemen. Onze ervaringen hebben geleerd dat vooral bij vrouwen die slachtoffer waren van huiselijk geweld en bij de blijf van blijfhuizen waren ondergebracht voor de beveiliging, dat die toch weer na een paar weken naar huis gingen naar de plegers, waar ze dan in feite het huis voor waren ontvlucht. Ja, want dat hoor je heel veel, hè? Dat heel veel vrouwen die mishandeld worden in dit geval, ja, dat die bij hun partner blijven. Willen blijven, maar niet onder voorwaarde dat het geweld stopt, maar niet de relatie. Dat die vrouwen niet meteen denken, ik ben weg. Mensen hebben toch een keuze gemaakt voor die partner. En dat vervolgens in de relatie er situaties ontstaan die gewoon niet kunnen. Dat is wel iets waar ze aan willen werken. Daarvoor hoeven ze niet per se bij de partner weg. En daar hebben wij heel goed naar geluisterd. En daar heb ik een interventie op geschreven. Waarbij ik dus gebruik maak van het feit dat die mensen in die relatie willen investeren. En dan zie je ook na verloop van tijd dat het geweld stopt. En ook het onderlinge respect toe gaat nemen. En mensen dus ook stoppen met het elkaar op allerlei manieren op een vervelende wijze dwars zitten. Ja, want u heeft het net over de oorzaken. Hè? Ja. Wat kan een oorzaak zijn? Oorzaken zijn velerlei, daarom is het ook niet meteen morgen over. Dan moeten we nog heel wat jaren er wat aan doen. De belangrijkste oorzaak is ook dat het door generaties heen gaat. Dus als kinderen ervaringen hebben waarin ze dat
oor- of ooggetuigen zijn geweest of zelf slachtoffer, dan geven ze dat vaak weer door als ze zelf volwassen zijn, ook weer zelf kinderen krijgen. Omdat dat voor hun gewoon is of zo? Hoe verklaart u dat dan, dat gebeurt? Je leert op een hele andere manier naar verhoudingen te kijken en ook verhoudingen niet te begrijpen. Dus je zijn gewoon verstoord en daardoor daardoor grijp je daar sneller naartoe, zou je kunnen zeggen. En in plaats dat je met woorden iets uitknokt, doe je dat met vuisten of op een andere manier die gewoon heel vervelend is. Ja, het is mij nu nog steeds niet duidelijk waarin uw methode nu zo anders is dan de andere en waarom de uwe wel werkt. Deze werkt omdat hij niet oordeelt of veroordeelt. Dus we praten ook niet over daders, we praten over plegers. En wat we ook doen is niet over mensen praten. Wij praten heel veel met de mensen en proberen ook met de mensen tot oplossingen te komen. En dat blijkt gewoon bij die heel erg goed aan te slaan. Een van de zaken die wij steeds horen is: jullie luisteren tenminste naar ons in plaats dat je meteen begint een kind uit huis te plaatsen of dat de pleger weg moet. Dus wij proberen toch gewoon naar die mensen te luisteren en te kijken. Dat zou je toch wel sowieso verwachten van een hulpverlener, toch? Dat hij goed naar je luistert. Wij zijn redelijk traditioneel opgevoed in Nederland. Dus het is ook een menselijke factor dat als iets heel vervelend is, probeer je het gevaar te vermijden. En dit is een methodiek waarbij je zou zeggen: ja, hier zoek je het gevaar eigenlijk op. Nou, dan zie je in de praktijk dat het gevaar en de risico's juist minder worden. Want door mensen uit elkaar te halen blijft het probleem gewoon bestaan. Maar ik kan me ook voorstellen, of als ik me probeer in te leven, dat als je juist die mensen bij elkaar laat, er moet iets veranderen. Ja. Kan het op het moment dat zo'n gezin zo erg in een strijd verwikkeld is, moet er dan niet af en toe rust zijn om bepaalde dingen na te denken? Je kunt time-outs inbouwen. Hè. Er is ook een nieuwe wet, de wet op tijdelijk huisverbod. Dus als situaties zo ernstig zijn dat de pleger 10 dagen uit huis kan om die rustperiode ook te gebruiken. En wij gebruiken dan die periode om zoveel veiligheid in dat gezin te creëren dat iemand ook weer terug kan. Ja, en kunt u een voorbeeld noemen van een gezin waar u heeft geholpen? Wat het probleem was en hoe het uiteindelijk is verholpen? Ja, dat zijn er een heleboel. Maar wat u bedoelt misschien is een voorbeeld, wat helpt dan? Ja. Een voorbeeld is dat wij bijvoorbeeld recentelijk erin geslaagd zijn om een langdurig verstoorde relatie toch weer een nieuwe wending te geven, doordat de vrouw van de pleger hem vroeg, tegen hem zei: ik gun jouw zoon zo dat hij een goede vader krijgt. En dat was voor die man heel aangrijpend, omdat hij als kind juist ook door zijn eigen ouders enorm is vernederd en mishandeld. Dus het feit dat zijn vrouw, die hij weer mishandeld heeft, hem een goede relatie met zijn zoontje gunt eigenlijk. Dat is voor hem een soort eye-opener van: daar heb ik ook alles voor over. En dat zijn dus zeg maar manieren om toch mensen bij elkaar te brengen. Ja, dus je zou kunnen zeggen dat dat eigenlijk de kern is van uw methode. Dus door samen te praten, door mensen zelf het inzicht te geven, te laten inzien. En ook zelf eraan te werken. Hè, want je kunt wel... kijk, hulpverleners slaan geen mensen, dat doen de mensen zelf. Dus je moet ook zorgen dat het ook echt daadwerkelijk het probleem is van de mensen die daarin betrokken zijn. En dan ontstaan ook wel mogelijkheden dat ze zichzelf daar uitwerken. Ja, u heeft dus een onderscheidende methode geschreven. U zei net, het kost de staat 3 miljard. Ja. Hoe vindt u dan dat het met het beleid is gesteld in Nederland? Qua hulpverlening? Niet slecht. We leven natuurlijk in de lastige tijd waarin heel veel prioriteiten moeten worden gemaakt. Wat lastig is, ook bij dit werk, dat je zoekt een balans tussen iets willen voorkomen. Dat doe je door voorlichting te geven, films te laten zien op tv, noem maar op. Dus je wil iets voorkomen, maar je wil ook beveiligen en beschermen. Maar soms is het ook nodig gewoon om het strafrecht toe te passen. Ja. En daar moet je een balans in vinden. Wat op dit moment lastig is, vind ik voor gemeentes, is dat die op dit moment alle financiële lasten moeten dragen om het probleem op tijd op te sporen en te voorkomen. En daar zou wel een andere balans in moeten komen. En vandaar ook dat zeg maar, ik ook bepleit dat andere financiële middelen vanuit de zorgverzekeraar of ook de provincie voor dit probleem worden ingezet om ook gemeentes gedeeltelijk te ontlasten. Want die kunnen dat niet in hun eentje aan. Ja, komt het probleem tegenwoordig meer voor of hoor je er gewoon meer over? Wordt het vaker gemeld tegenwoordig? Ik denk dat het niet meer voorkomt dan vroeger, maar we vinden het niet meer normaal. Vroeger werd het normaler gevonden? Nou ja, er zijn natuurlijk generaties geweest die werden met een rieten stokje opgevoed op school en moesten dan de vingers op de lessenaar leggen als ze stout waren. Ja, dat zouden we tegenwoordig niet meer doen. Nee. Dus er is een bewustwording gekomen van wat is eigenlijk normaal in menselijk gedrag, wat is beschadigend.
En we hebben in Nederland natuurlijk nu 12 jaar lang een ook door de overheid gesteunde campagne, waardoor ook mensen zich bewust worden dat het veel vaker voorkomt dan wij denken. Ja, ook nu de campagne die nu weer op televisie is. Hè? Er zijn er 2, hè? Dus ook nu weer over partnergeweld en ook binnenkort weer over kindermishandeling. En kijk, het lastige blijft dat dit wat ik dan zeg, het laat littekens onder de huid achter. Dus als je buiten loopt, dan zie je het niet. Iemand die aan een lichamelijke ziekte lijdt, die valt veel eerder op dan iemand die lijdt onder huiselijk geweld. Ja, dus mensen moeten er ook voor uit durven komen. Mensen moeten voor uit durven komen, moeten het vertellen. Het duurt minstens 3 jaar of er zijn 30 incidenten voordat er überhaupt ooit een melding gedaan wordt. Ja, er speelt natuurlijk een grote rol van schaamte. Schaamte, schuld. Ja. Mensen durven niet vooruit te komen. Maar het is toch steeds belangrijker dat ze dat wel doen. Ja, tot slot wil ik nog vermelden, u heeft dit boek geschreven, maar er is ook meegewerkt aan een tv-serie door de NCRV over dit onderwerp. Ja, dus de NCRV heeft een Code Rood-serie. Die komt op 6 december om 9:30 op de televisie. Daar krijgen mensen helemaal te zien hoe dan die samenwerking, maar dat is ook een deel van de methodiek, samenwerking plaatsvindt met de politie en andere hulpverlenende instanties. Want dat schrijf ik in mijn boek ook, dat als die elkaar niet het vertrouwen gunnen en geven, dus ook korte lijnen hebben en ook niet alles ter discussie stellen in de samenwerking, zoals het Nederlandse gewoonte toch vaak is. Waar die eerst praten en dan wat doen. Maar in die uitzending zie je heel erg goed hoe mensen heel gericht samenwerken en dat ook het verschil maakt. Oké, dus 6 december 9:30, Ja. Nederland 3. Ja, en op Sinterklaasavond, wat doet u dan? Viert u zelf ook nog Sinterklaas? Onze kinderen zijn uit huis, maar komen daar weer voor terug. Dus wij vieren uiteraard Sinterklaas. U viert Sinterklaas. Nou, ik vond het heel fijn dat hij hier was. En dan gaat hij waarschijnlijk ook genieten van het volgende optreden. Dat is namelijk van Kathleen. Kathleen met de Pieten. En ze gaat zingen Sinterklaas Kapoentje. Ja, dankjewel. Liefste
Ja, dat was Kathleen. En ze hebben nu Sinterklaas-album uitgebracht waarop de traditionele liedjes stonden, maar ook een paar nieuwe Sinterklaas-liedjes. Daarover straks veel meer. Bij mij op de bank zit Jesse Muizenberg. Du bent Europees kampioen majorette en die instructrice Suzanne Tervoort. Welkom en gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, 2 weken geleden ongeveer ben je naar Frankrijk gegaan. In oktober, begin oktober. Ja, hoe was dat? Geweldig. Ja? Ja. En hoe lang heb je ervoor moeten trainen om daar terecht te komen? Ik ben 2 jaar geleden begonnen met mijn show. Ja. En dat jaar ben ik reserve geweest voor het EK. Dus heb ik wel de bondstrainingen, de verplichte wedstrijden moeten doorlopen. Ja. En dit jaar mocht ik dus echt mee. En toen ging je gewoon met de prijs naar huis, met goud naar huis. Ja, dat moet voor dich als instructrice natuurlijk ook fantastisch zijn. Ja, zeker. We gingen eigenlijk met ons doel om bij de top 6 te komen. Ja. En een beetje gehoopt op het podium, maar dat ze dan meteen de eerste keer op het hoogste schavot staat. Dat was wel een verrassing, ja. Ja, we hebben beelden van dich in Frankrijk hoe ze aan het, de routine heet het, hè? Ja. De routine aan het doen is. Kom even een klein stukje van kijken. Dat is goed. Ja, misschien hebben de mensen toen de muziek herkend. Het was met Mary Poppins. Ja. Ja, toen was hij zo'n soort dubbelrol. Toen was Ja. en Mary en de schoorsteenveger. Ik heb zeg maar 4 liedjes. En de eerste Ja. 2 liedjes, dat is echt Mary Poppins. En dan heb ik ook deze blauwe jurk Ja, aan. prachtig mooi. En dan kleid ik me om achter het decor. Ja, dat en ging dan ben echt ik Bert. razendsnel. Het was echt een paar seconden. Dat is allemaal klitterband. Oh, dat moest ze allemaal niet verklaren. Allemaal glitterband. Dus dat moest het kind zijn eigen keer los trekken. Bepaalt ze dat dan zelf? Wat voor acts ze wil doen? Of ga je dat in samenspraak met Tig? Of hoe is dat Meestal bepaald? kijk ik een beetje wat bij Emus past. Ja. En Jess is een beetje een klassieke danseres. Hij heeft ook ballet gedaan. En Mary Poppins, dat past er wel een beetje bij. Dus ik zoek een beetje een stijl die bij het meisje past. Ja, want doe dans al die hele leven? Of? Ik majoret sinds ik 5 ben. Ja. En ik heb daarbij ook dansen gedaan. Ik heb altijd bij heb ik gezeten. En in de eerste heb ik vooropleiding dans gedaan. En wat is er zo leuk aan majorette? Ja, Lik me dat doet. dat is een goede vraag. Dat is een goede vraag. Nou, ik denk dat ze een verhaal kan vertellen. En dat ze elke keer een andere rol kan schroepen. Dus er is heel veel variatie in. Ja, want het is en dansen en met hoe heet dat? Ik wou zeggen stokje, maar zo heet het helemaal niet. Met de baton. Baton. Ja. Het is een soort acrobatiek. Ja, daar zit van alles natuurlijk bij, hè, wat Ja. je kunt kijken. Turnen en Ja, dansen. turnen. En ook als show. Ook dat, inderdaad. Zoveel Eigenlijk een verschillende beetje toneel. Ik Ook noem dat het nog. meestal een beetje totaaltheater. Ja, nou, Want het dat is is een een beetje- mooie naam ervoor. En hoeveel open zijn er in de week mee bezig? Ik bedoel, die zitten nog op school, op de middelbare school. Ja. Hoe combineert ze dat? Op school gaat het makkelijk. Ja? Of ja, Wat voor school redelijk. Duitse? Ik doe VWO. Ja. En majorette met de solo heb Ja. ik maar een half uur in de week. Maar voor de rest, voor Dat de is niet voorbereiding- zoveel, een Nee, half dat uur is in de niet week. zoveel. Nee, we verwachten ook dat ze heel veel zelf toedoen. Maar toen, ik bedoel, ja, we zullen het zo meteen hier gaan zien, maar de kinderen niet in de woonkamer met dat ding gewoon In de gooien. keuken. In de keuken heb je zulke hoge plafonds. Nee, maar als ze leerkens oefenen, dus Ja. hoe vaker dat ze leer oefent, hoe makkelijker dat leergoal is. Oh, echt? En als Ja? ze dan een hoeigeroemte is, dan is het alleen maar Is makkelijker. het alleen maar makkelijker? Ah, oké. Ja, ik ben benieuwd. Ja, het ziet er zo makkelijk uit. We hebben ook nog beelden van die overwinning toen ze te horen kreeg. Dus, hij is gewonnen. Gaan we ook nog even naar kijken. Hè? Jesse, deze titel pakken ze nooit meer van je af. Je bent en je blijft Europees kampioen 3-10 2012. Ja, wat ging er door de heen toen ze hoorden dat hij is gewonnen? Heel veel. Ja, als ze het hoort, dan kan ze dat ik bijna niet geloven. En ik geloof dat ik erheen rende. Maar nee. Hij is het niet verwacht. Nee, we gingen eigenlijk voor een top 6. En ik hoopte zelf op een top 3. Ja. En ik hoorde dat een ander meisje die van Nederland, die is derde geworden. En die zoekt meestal net iets onder mij. Dus toen hoopte ik al van, ik wil Ja, erboven toen dacht ze, zitten. ik kan misschien wel een kans Ja. maken.
Ja, nu denk ik, van wem kan ik nu beter les krijgen? Want hoger dan Europees kampioen kan ze niet weer. Hè? Nee. Dit is de top. Ja. Zou ze zich mee gaat kunnen leren? Nou, en dan pak ik die de microfoon over. Ja, dan lopen we hier naartoe. Want ja, niet te moeilijk, hè? Ik bedoel, laten we eenvoudig beginnen. Waar begint ze met als ze net op majorette zit? Zal ik hem vasthouden? Dan kan ze met die stok, met die baton. Sorry, baton. Dan beginnen we met een handrol. Met een handrol. Dus dan Ja. tussen die hand zo, hè. Ja. En dan moesten ze, hebben we ribbeltjes eraan. Ja. En dan houdt ze de beton aan de ribbeltjes vast. Ja. Zet ze die duim netjes tegen die hand aan en dan laat ze hem rollen. Kun je dat nog één keer door? Oh, dat ziet er makkelijk uit. Wacht. De ribbeltjes. Wel mee. Ja, wacht, ik moet eerst die Hier ribbels zoeken. onderaan. Maar die zitten op 2 plekken. Ja. De Duitse die... Oh god, ik heb het nu al helemaal niet Met meer. de rechterhand onder de linkerhand. De rechterhand onder de linkerhand, dat heb ik. De onderdoor. Zo? Maar moet ik deze zo gooien? Het is moeilijk, hè, met de microfoon en met dingen. Pak deze maar bij de ribbeltjes vast. Ja, dat heb ik. En die linkerhand gestrekt. En dan ga je ze onderdoor zo. Ah, ja. En nou nog snap. rechts laten Ja. rollen. En dan, ja. Nou, ja, dit is niks. Ik wil dit gewoon echt zien. Ik heb een stukje doen van de oefening die ze hebt gedaan in Frankrijk. Ja, is goed. Oké, heel veel succes. Doe mocht. Ja, oh, dan heb je die attributen nodig, want u bent natuurlijk Mary Poppins. Dus er hoort een paraplu bij en een grote tas. En dan heb je hier heel veel aandacht voor Jesse Muizenberg, Europees kampioen. By the time the wind has blown the weather vane around, I'll show you if I can. No matter what the circumstance, for one thing I'm renowned. My character is spit, spot, spick and span. I'm practically perfect from head to toe. If I had a fault, it would never dare to show. I'm so practically perfect in every way. Supercalifragilisticexpialidocious. When trying to express oneself, it's frankly quite absurd to leaf through lengthy lexicons to find the perfect word. A little spontaneity keeps conversation keen. You need to find a way to say precisely what you mean. Supercalifragilisticexpialidocious. Even though the sound of it is something quite atrocious, if you say it loud enough, you'll always sound precocious. Supercalifragilisticexpialidocious. Wauw. Ja, fantastisch. Ja, maar Jesse, kom nou even nog gauw bij zitten. Want dit was nu Europees kampioen. Ik zag net al, dit is het hoogste wat ze kan halen. Wat wil ze hier nou nog gaan doen? Wat kan ze hier nou nog gaan doen? Ik zit nu in de hogere leeftijdscategorie. Ja? Dus ik wil proberen over 2 jaar, geloof ik, Ja? in Blanes op het EK te mogen staan. Om weer de titel te gaan verdienen. Ja, dat moet even boeten. Oh, dat snap ik. Ja, oh, dan komen we allemaal volgen. Over 2 jaar. Ja. Over 2 jaar weer. Nou, ik wens je heel veel succes. Dank je wel voor de fantastische routine. Ja. En doe ook heel veel succes met al die andere talenten. Dankjewel. trainen. Ja, we gaan er even doen voor de reclame, maar blijf vooral kijken, want we hebben natuurlijk hier kerst al in onze eigen studio. We gaan het met Kathleen over Sinterklaas hebben en nog veel meer. Zometeen na de reclame. Tot zo. Super gedaan. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver.